Hoi allemaal, ik heb een leuk pakketje om open te maken. Het is van Arts & Crafts Holland. Kijken wat erin zit. Samples, daar kunnen we leuke nieuwe dingen mee maken. Als eerste hebben we acrylverf in de kleur Primary Blue. En een Caran d'Ache aquarel potlood in de kleur Scarlet. Eens kijken wat dit is. Super lief Jasmin, dankjewel. En het allerleukste voor laatste. Kijken wat erin zit. Tada! Een giftcard van €50. Super blij mee. Dank